Wij werken hier onze fysieke testen af, zodat de club kan weten hoe dat, onze conditie gesteld is. Ik heb al iets van resultaten gekregen nu beneden en het was oké. Ik denk dat mijn VO2 max al iets hoger lag en dat mijn basisconditie ook beter was dan in het begin van het seizoen. Wat toch goed is, dat wil zeggen dat ik de afgelopen 10 maanden denk ik toch al goed gewerkt heb. Binnen 2 weken beginnen we aan play-off 2 en we gaan ook in play-off 2 proberen volop te gaan voor winst. Dus dat wil zeggen, we zitten nu in een pool van 6 ploegen, 10 wedstrijden. En we gaan gewoon proberen die 10 wedstrijden zo goed mogelijk af te werken en dan zien we waar we komen. Ja, de vorige test die we gedaan hebben was voor het begin van het seizoen. Dus dan kom je uit een rustperiode waarbij dat dus nu iets of wat in het seizoen zitten. Dus dan is dat ook iets logischer dat we al een jaar getraind hebben of toch al een aantal maanden bezig zijn met de waarden die we gehad hebben in het begin van het seizoen. En nu hebben ze een nieuwe test gedaan met nieuwe waarden, waarop we dan de komende maanden weer op kunnen verder bouwen. C'est pour voir l'endurance. Bon, pas vraiment, puisque quand je suis arrivé au début, j'ai vu qu'on avait une bonne équipe et qu'on pouvait faire mieux, mais par rapport aux années précédentes, c'est mieux, mais on pouvait encore faire mieux. Mais c'est pas mal pour cette position. S'attarder là-dessus, mais on va prendre match par match et essayer de donner le meilleur de nous pour avoir une meilleure place dans le play-off. On va essayer, pour Wassemblé Vred, on va essayer d'être le champion de play-off 2 et après on va voir ce qui va se passer, mais on va mettre tous les moyens pour pouvoir être le champion de play-off 2. Moi je suis prêté ici par Chelsea, c'est encore plus dur qu'ici, mais ici aussi c'est dur, mais pour Chelsea je trouve que c'est encore plus dur qu'ici. Bon, au niveau physique, parce qu'en Angleterre il y a plus de physique qu'ici et on court beaucoup aussi, par rapport à ici. Ja, ik denk inderdaad dat we ons willen controleren hoe dat we het seizoen hebben doorstaan en hoe dat we nog voor de play-offs, hoe dat we ervoor staan. Ja, ik denk waarschijnlijk als er zijn die iets minder zijn, dat die nog een extra tweet willen krijgen in de komende weken. Die dat goed zijn, dat zal gewoon onderhouden zijn, denk ik. Dat is toch wat ik veronderstel dat zal zijn. Nee, ik denk dat de test hetzelfde zal zijn, maar dat zal misschien, de resultaten zullen misschien anders gebruikt worden, omdat we skipper zijn, moeten we niet echt de duurconditie hebben, meer het explosieve en ja, het is toch een andere kijk op de conditie, maar het is natuurlijk hetzelfde. Ja, ik denk op Anderlecht hebben we meer midweekwedstrijden en het is moeilijker om tijdens de week natuurlijk veel duurtrainingen en harde trainingen erin te steken. En dat hebben we hier nu wel, dit jaar heb ik wel gemerkt, dat er vooral in het begin van de week de trainingen iets langer zijn, iets zwaarder ook. Maar dat is ook logisch, als je minder wedstrijden speelt, dan kan je daar niet op werken. Nee, ik had voor het seizoen, ik had al de competitie was al bezig toen ik hier toe kwam en ik had al een aantal wedstrijden gezien en ik zag wel dat er veel potentieel in de groep zat. We zijn 12e geëindigd in de reguliere competitie. We hebben op het einde nog een aantal plekjes moeten afgeven, want ik denk dat we wel hoger hadden verdiend te staan. Maar goed, het was een rare competitie en dat stonden veel ploegen dicht op elkaar, dus ja, het kon 8 zijn, het kon 12 zijn, 12 we gaan nu naar de play-off 2 en we gaan ons uiterste best doen om zoveel mogelijk wedstrijden te winnen en zo hoog mogelijk te eindigen, maar we kunnen moeilijk voorspellen, het is een rare competitie. Onze conditie goed volgt en onze vermoeidheid een beetje goed kan inschatten. We moeten dat ook elke training doorgeven, of dat we vermoeid waren na de training of niet. Dus ik denk dat dat goed is opgevolgd geweest. Le but du test, je pense que c'est pour évaluer la VMA maximale, pour que quand on ait des travaux physiques à l'entraînement, c'est pour le préparateur physique, pour l'aider à savoir quelle vitesse on doit utiliser. Chaque joueur a différentes vitesses. Au niveau des entraînements, l'Espagne c'est un peu, on va dire que c'est un peu différent de l'Europe, enfin de la Belgique pour parler sur ce cas-là. L'Espagne c'est plus, voilà, il y a toujours le ballon pendant les entraînements, il y a dans n'importe quel travail, il y aura toujours le ballon, toujours penser football. Donc on va dire que c'est différent. Après la charge, je pense que c'est la même, mais c'est juste que le travail est différent. L'équipe elle a beaucoup de potentiel, donc
Donc voilà, on espère gagner les playoffs 2 pour avoir la chance de jouer une qualification pour la Ligue Europa. Et pourquoi pas, bien sûr, on a tout ce qu'il faut pour pouvoir atteindre cet objectif. Maintenant, c'est à nous de travailler pour pouvoir l'atteindre.